Als je het wetter zo sjocht, dan lijkt het wel alsof het regent. Maar dat is net zo. Het binnen duizenden lietse visjes die naar boven komen. Wat de reden daarvoor is een vraagteken. Mogelijk zit er net genoeg zuurstof in het water. Geert Winja ontdekt het opmerkelijke verschijnsel. Hij went het al haast 30 jaar bij de sleet, maar had soks nog niet eerder meemaken. Maar dit is nog een paar dagen al zo, na dat regenen. Samen in één keer zit het je stam vol visjes, duizenden visjes. Nou, ik dacht, ja, hoe kan dat nou? Ik heb er ook wel eens voer in gegooid, maar daar komen ze ook net aan. En het schommelt en ze happen maar wat en ik snap het net. En het is hier op het wetter, ze kunnen gewoon naar hier op het wetter. Ook de boerjongens van Winja zitten maar vernuwering naar het wetter te zien. Net alleen nog omdat het om een soort visken gaat, er komt de ein de visjes opeten. Nou, alleen nog dat ik wist wel dat die visjes er weer, maar dat die oren zo opvetten, dat wist ik nog net. Wat vies je van? Apart, hè? En als je dit wel eens mooi maken? Nee, het is een heel opmerkelijk verschijnsel en dit zit bijna hier niet in mees. Want ja, ik snap het niet. Waarom komen duizenden visjes hier in deze onjippe sleet? Winja is net van doel om maatregels te nemen. De natuur is de natuur, zo zei er. Mijn vissen genoeg. Dat staat me niks. Die paar visjes die... Nou, die peren binnen duizenden. Ja. Nou, die komen wel weer bij. Ja.